Hoi, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik je de nieuwe producten van Kruidvat eigen merk make-up laten zien. Kruidvat heeft sinds vorig jaar een eigen make-up lijn en ze hebben daar dus hun nieuwe producten in aangebracht. En ik ga in deze video laten zien welke nieuwe producten erbij zijn gekomen. Ik ga ze niet testen of swatchen, het is gewoon puur dat ik ze ga laten zien. Mocht je naar aanleiding van deze video denken, nou, ik zou het toch wel leuk vinden als je er nog een losse make-up video van maakt, dat ik er echt een look mee ga maken. Mag je dat altijd laten weten bij de comments? Dan kan ik het altijd nog doen. Maar voor nu ga ik de producten laten zien. Dus mocht je benieuwd zijn naar de nieuwe producten van Kruidvat, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik begin met een aantal producten voor het gezicht. Ik heb hier allereerst de Beyond the Galaxy Oil Blend Glow Primer. Dit is dus een primer waar een glow in zit. Dit is dus een hele mooie primer die eigenlijk een beetje glitter bevat. Hij is paars gekleurd en deze zou dus eigenlijk een hele mooie gloed geven. Hij is wel op oliebasis. Hij werkt met een pipetje. En het is best wel dik als ik het zo zie. Maar dat is allereerst een van de nieuwe producten. Dus deze ben ik wel heel erg benieuwd naar primers. Ik vind primers altijd wel heel erg fijn. Dus wat dat betreft vind ik die er heel interessant uitzien. Dan heb ik ook een aantal producten uit de Radiant Skin. En ik heb hier allereerst een Prime & Mix. Het is een dry oil serum en hier zit vitamine C in. Die ziet er zo uit. Het is gewoon een gezichtsserum verrijkt met vitamine C en deze laat de huid stralen en geeft een verfrissende oppepper. Je kunt hem gewoon puur als primer gebruiken, maar ook door je foundation heen druppelen. Deze werkt ook gewoon met een pipetje. Dat is bij al deze producten zo, dus dat is op zich prima om te doseren. Dan heb ik ook een Prime & Mix Dry Oil Serum met Hyaluronic Acid. Dat is de blauwe variant. Dit is eigenlijk precies hetzelfde geheel als bij de gele. Alleen hier zit dan hyaluronzuur in. En deze verwendt een droge huid en geeft een zachte bedauwde finish. En deze kun je ook puur als primer gebruiken, maar ook als oppepper voor de... als oppepper voor je huid, maar je kunt hem dus ook door je foundation heen druppelen. Dan heb ik de Lifting Skin. Dit is ook een Prime & Mix Dry Oral Serum. En hier zit Lift Oleo Actiel in. En deze die zorgt voor een onmiddellijk liftend effect en een gladdere huid. En ook deze kun je dus solo gebruiken, maar ook gemixt met je foundation. Dus dat is natuurlijk wel heel erg handig. Dan heb ik hier ook nog een Illuminating Strobing Cream. Dit is van Beauty Flash. Dat is deze. En dit is eigenlijk een highlight cream. En... dit is eigenlijk een 24 uur hydraterende crème en die heeft dus licht reflecterende pigmenten. En deze zou een lichte en frisse stralende tint creëren met een soft focus effect. En hij verzorgt ook je huid doordat er voedende shea butter in zit en geeft een subtiele parelmoerglans. Dus daar ben ik ook wel heel erg benieuwd naar. En deze heeft gewoon een pompje aan de onderkant. Dus dat ziet er natuurlijk ook wel heel bijzonder uit, vind ik zelf. Dan heb ik ook een Rear It Nude. En dit is een Skin Correcting CC Cream. Hier zit SPF 20 in. En dit is zo'n anti-redness product. En deze die belooft een langdurig en gehydraterende crème te zijn. En deze heeft dus kleur transformerende pigmenten. Hij corrigeert dus onvolkomenheden. En bij contact met de huid verandert de groene formule in een houteigen kleur. En geeft een lichte natuurlijke dekking. En een stralende en egale tint. En heeft dus SPF 20. Ook deze werkt met zo'n pompje. Dat is natuurlijk altijd wel heel erg handig, vind ik zelf.
Dan heb ik ook nog zo'n variant van de CC Cream, ook een Wear It Nude. En dit is een Skin Correcting CC Cream met SPF 20. En dit is een langdurig hydraterende crème met kleurtransformerende pigmenten. Brengt een doffe huid weer tot leven en camoufleert oneffenheden. Ook deze verandert dus bij contact met de huid in de eigen huidskleur. En belooft je een lichte dekking te geven en ook een egale en stralende tint. Dus eigenlijk is deze een beetje precies hetzelfde als deze. En ook deze heeft dus weer zo'n pompje. Dus dat is natuurlijk wel heel erg fijn. Dan heb ik ook een BB Cream. En dit is een Wear It Nude Skin Perfecting BB Cream. Heeft ook SPF 20. En ik heb deze in de kleur Light. Dit is een langdurig hydraterende crème met getinte pigmenten die zich aanpassen aan de tinten bij contact met de huid. Heeft een lichte dekking voor een natuurlijke uitstraling. Een subtiele gloed geeft de huid een perfect egale en stralende finish. Dit soort producten vind ik zelf heel fijn in de zomer. Als je niet zo'n hele dikke foundation op wil, is dit gewoon heel erg handig. Ook deze werkt met een pompje en ik vind het wel leuk, want de BB Cream dat was eigenlijk een beetje weg, maar die maakt dus nu weer een beetje zo'n opwachting. Dus ik ben wel heel erg benieuwd ook naar deze. Dus dit is ook een hele mooie, vind ik zelf. Dat is eigenlijk ook wel een beetje de verzorging. Dan hebben ze een nieuwe foundation uitgebracht en daar ben ik heel erg benieuwd naar. Dit is de Stay With Me Radiant Matte Serum Foundation. Het is een long-lasting foundation met SPF 15. Ik heb deze in de kleur 005 Fair Ivory. En vorig jaar zijn ze gekomen met een cream foundation. En die was echt niet fijn, want dat was echt verschrikkelijk. En nu hebben ze voor een foundation in een potje gekozen. Flesje moet ik eigenlijk zeggen. En deze belooft een licht formule te hebben, licht reflecterende diamantpoeder. Geeft een zacht focus effect met een stralende matte finish. En bevat dus vitamine E, vitamine B3 en beschermt je huid met SPF 15. Hij belooft een medium tot volledige opbouwbare dekking. Dus je kunt hem dus opbouwen. Deze heeft dan weer zo'n pipetje. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. Hij ziet er wel vrij dik uit. Ik heb het liefst eigenlijk wel gewoon dat je het gewoon kan pompen. Maar oké, we gaan het gewoon meemaken. Dus dat is die. Heel erg benieuwd naar. Dan hebben ze ook een Under Eye Cushion Concealer. En hier zit cafeïne extract in. Ze hadden al een gewone concealer. En nu hebben ze dus een Under Eye Concealer uitgebracht. Ik heb deze in de kleur 010 Light en dit is een camouflage cream oogcontour. De ultra vloeibare lichtdekkende concealer met vochtafdrijvende cafeïne extract zorgt voor een natuurlijk stralende en frisse oogopslag. Rijk aan verzorgende ingrediënten. Dus ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Deze heeft dus zo'n kussentje wat je wel eens vaker bij concealers ziet. Dus dat is op zich ook wel leuk dat dat nieuw is. Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Dan hebben ze ook twee nieuwe poeders. En dit zijn de Prime Color & Finish Powder Foundations. Dat is allereerst deze. Dit is eigenlijk gewoon een poeder. Ik heb deze in de 012 She Fair Blush. Nou ja, ik vind het eigenlijk gewoon een poeder. Hiermee kun je gewoon prima je gezicht dus afpoederen. En die ziet er wel heel erg leuk uit ook. Dus ben ik ook wel benieuwd naar. Gewoon een vaste poeder. En dit is een Even Skin Prime & Finish Translucent Matte Powder. En dit is dus gewoon zo'n witte poeder die dus transparant op je gezicht eruit ziet. Dus dat vind ik zelf altijd ook wel hele fijne poeders. Dus ik ben heel benieuwd hoe deze poeders zullen bevallen. Dus dat zijn ook wel weer hele leuke producten. Dan zijn ze ook gekomen met twee soorten bronzers. Ik heb hier allereerst een matte liquid bronzer met moisturizing. Die werkt dus weer met een pipetje. En
Ja, deze kun je dus eigenlijk gewoon aanbrengen met een... ja, met je vingers kun je wat druppeltjes aanbrengen. Kun je het heel erg mooi inblenden. Dit is altijd wel aan te raden om onder je foundation te doen. Want als je het er overheen doet, dan smeer je je hele foundation uit. En vaak als de kleur goed genoeg is, dan zie je hem door de foundation nog heen. Dus dat is een, ja, eigenlijk een vloeibare bronzer. Maar ze hebben ook een bronzing poeder. En dat is deze. Dit is de 010 Natural Tin. En ja, deze kun je dus ook gewoon heel makkelijk aanbrengen als bronzer. Ik weet niet of ik hem open krijg. Zal toch wel? Ja. Kijk, hij heeft een heel mooi, leuk binnenkantje. Dus dit is wel een hele, heel mooi product om te zien ook, vind ik zelf. Dan hebben ze ook highlighters. En ze hadden eigenlijk alleen maar vloeibare highlighters. Maar ze hebben dus nu ook vaste highlighters. En dit zijn de Lighten Up Diamond Glow highlighters. Ik heb allereerst deze kleur. Dit is de 020 Pink Licasie. Ik vind het niet echt pink, want ik vind hem meer goud. Ziet er ook heel mooi uit met die diamantjes aan de binnenkant. En ik ben wel heel erg benieuwd naar poederbron highlighters. Die hebben op zich wel altijd mijn voorkeur. Dus ik ben blij dat... En kruid wat hiermee gekomen is. Dan hebben we de 030 Golden Jubilee. Dat is deze. Ja, heeft ook inderdaad wel een gouden tint. Die ziet er zo uit. Dan hebben we hem in de... ja, hier zit dus gewoon een verkeerde sticker op, zie ik nu. Want dit is niet de... Pink Legacy, want dat is deze. Deze is echt pink. Dus ik ga nog wel even opzoeken hoe deze kleur dan heet. Want hier hebben ze gewoon een verkeerd stickertje opgeplakt. Maar dit is dus die Pink Legacy. Mooi roze. En dan hebben ze op 010 Champagne Pelican. En dit is eigenlijk een heel mooi licht tintje met een hoele ondertoon. Ziet er ook heel erg mooi uit. Dus ook heel erg benieuwd naar. Dan ga ik door naar de wenkbrauwen. En ik heb hiervoor de Shape Up Brow Lamination. Deze is ook waterresistant, belooft die te zijn. En hiermee kun je dus eigenlijk gewoon je wenkbrauwen, als je ze in model hebt gebracht, ja, dit eroverheen aanbrengen, zodat ze goed in model blijven. Ik vind vrij lang ook het... kijk. Het applicatortje, hij is wel heel fijn om te zien. Ik ben wel benieuwd of hij ook echt waterresistant is. Hij ruikt niet zo heel erg lekker, maar dat maakt niet heel erg uit. Dus dat is deze. Dan ga ik door met een aantal producten voor de ogen. En ik heb hier de Go Magic Eye Crayon Waterproof. Dit is eigenlijk een oogschaduwpen. Die ziet er zo uit. Ik heb hier allereerst de kleur 030 Copper Love. En ja, oogschaduw, eyeliner, contour. Hij zal 8 uur lang blijven zitten. Dus je kunt er eigenlijk meer, je kunt er meerdere kanten mee op. Het zijn zulke pennetjes. En hiermee kun je dus ook gewoon een hele mooie oogvloer creëren. Die heb ik dan ook nog in de kleur 050 Forest Moss. Dit is een beetje een groene kleur. Kijk. Ik ben heel erg benieuwd naar ook. Dan heb ik hier, even kijken hoor. De 040 Smoky Quartz. Een beetje een bruinachtige kleur als ik het zo zie. En dan hebben we hem ook nog in de 010 Pink Champagne. Een beetje een roze kleur. Ik denk ook wel dat er een glittertje in zal zitten. Dus ziet er ook wel heel erg mooi uit. Maar ze hebben ook twee nieuwe oogschaduwpaletten. En allereerst hebben ze het Sky Like This. Dit is een Smoky Blue Eyeshadow Palet. Die ziet er zo uit. Nou, ik heb al twee oogschaduwpaletten getest. En op zich was ik daar wel tevreden over. Deze zitten heel goed vast, dus die moet ik even openmaken. Dan kan ik even de binnenkant laten zien. Ah, los.
Nou. Ja, die ziet er zo uit. Dus inderdaad echt wel een beetje smoky kleuren. Ik vind het wel heel mooi. Ik ben heel erg benieuwd naar de pigmentatie. Ik vind het ook leuk dat ze met nieuwe zijn gekomen. En ze hebben ook de Rose Like This. Die zal ook wel weer zo leuk vastzitten met zo'n... Ja, dat zit die. Plakketje. En die. Nou jongens, het openmaken is wel een beetje moeilijk hoor. Kijk, die ziet er zo uit. Oh, het dingetje vliegt eraf. Ook heel erg mooi. Dus die vind ik er ook wel heel erg mooi uitzien, moet ik zeggen. Dus daar ben ik heel erg benieuwd naar. Ik leg ze er altijd wel even netjes op, want het is toch een soort van beschermplaatje die je hebt, weet je wel. Even kijken hoor. Dan hebben ze een aantal eyeliners ook. Ik heb hier allereerst een paar Infallible Flick eyeliners. En deze heb ik in wat meerdere kleuren meegenomen. Dit is een glossy eyeliner pen. Die zou 12 uur blijven zitten. Dit is de kleur 030 Deep Woods. Ik vind het wel leuk. Ze hebben er wat meerdere kleuren aangebracht. Dus dit is een bruine kleur. Dan hebben ze een groene kleur. Dit is de 060 Emerald Green. Ook wel een beetje een leuke uitdaging. Een beetje meer spelen met wat meer kleuren. Blauw. Ha. De 050 Super Blue is dit. Dat is natuurlijk ook wel een hele leuke. En ze hebben... Ga je nog terug? Ja. De 040 Summer Wine. En dit is een rode. En dit vind ik ook wel heel erg leuk. Want ik vind het wel leuk om ook eens een keertje uit mijn comfortzone te stappen met gekleurde eyeliners. Die vind ik ook wel heel erg interessant. Dan hebben ze ook nog een Extreme Drama Soft Glide Eyeliner Pen. Maar ik denk eigenlijk meer. Dit is de 010 Wicked Black. Dat dit een gewoon oogpotloodje is. Ik denk dat die daar ook wel heel fijn voor is. En dat vind ik zelf altijd wel heel erg fijn, ook oogpotloodjes. Dus ja, daar loop ik zelf altijd wel heel erg warm voor. Dan een aantal mascara's. Ja. Allereerst hebben ze van de Lash Define Skinny Mascara nu een waterproof variant uitgebracht. Ik vind die gewone mascara echt fantastisch. Dus ik ben ook wel heel blij dat er nu een waterproof variant is. Deze heeft dus echt zo'n heel klein mini borsteltje, maar is verder gewoon zwart. Super leuk. Dan hebben ze ook nog twee Max Drama Smoky Eye mascara's. Het zijn mineraal mascara's. En daar hebben ze dus een waterproof en een gewone variant van. Deze mascara belooft een dramatisch smoky eye effect met diepe zwarte formule. En is dus doordrenkt met minerale pigmenten en verzorgend mineraal complex. Dus laten we het borsteltje even gaan bekijken. Op zich is dit een borsteltje waar ik heel blij van word. Ik denk inderdaad dat je hier wel een hele mooie, intense oogopslag mee kunt creëren. Ik denk eigenlijk dat het borsteltje van de waterproof variant wel hetzelfde zal zijn, maar die is dus groen. Ja, hij lijkt er wel op. Ik denk dat hij verder wel normaal is. Het is alleen dan de vraag, is hij ook echt waterproof? Ja of nee? Dat is altijd de grote vraag. En de echt twee verrassingen die ze hebben, dat zijn de Midnight Lashes. En dit is een Bold Volume Mascara deze. Dat is deze variant. En deze belooft gewaagde en uitdagende volume. En er zit dus een rubberen borstel bij. Dus dat moet ik even kijken. Ook het hele hulsje is voor rubber. Oké, dit is niet het borsteltje waar ik heel erg blij van word. Maar misschien is die wel heel fijn om echt mooie wimpers te creëren. Uh,
En de paarse variant, dat is de Defined Volume Mascara. En deze belooft dus eigenlijk gewoon volume en je wimpers goed te scheiden. Maar deze heeft dan... Dit borsteltje is dus echt sowieso niet mijn favoriet. Dat zie ik nu al. Deze heeft vrij korte haartjes. En hij, ja, het materiaal is niet zo mijn ding. Maar oké, we gaan het zien. Dan heb ik ook nog 3 blushjes. En dit zijn gel cream blushjes. En die hebben dus een licht gel. Dit is een lichte gelcreme en is gemakkelijk en naadloos te verdelen over de huid. En zorgt voor een dromerige gloed van binnenuit. En heeft een opbouwbare dekking. Ik heb dus allereerst deze. Dit is de kleur 010 Delicate Apricots. En deze hebben dus, kijk, hij zit goed dichtgezield, maar hier komt het product dus uit. Daar ben ik wel benieuwd naar. Ze hadden natuurlijk al wel een vaste blush, maar nog geen cream. Ik heb hem ook in de 020 Delicate Rouge. Dus dan deze. En dit is de 030 Delicate Honey. Dus die zien er ook wel heel erg leuk uit. Dus ben ik ook heel benieuwd naar. Even kijken hoor, ik heb hier een lip en cheek balm, dus deze kun je voor zowel je lippen gebruiken als voor je wangen. En dus eigenlijk zo'n 2-in-1 product. En ik heb hier de 020 Charming Berry, die kun je dus ook omhoog draaien. Kijk, nou vind ik hem voor je lippen best wel groot, dus misschien dat je hem met een kwastje zou kunnen aanbrengen. Maar je kunt hem dus voor meerdere doeleinden gebruiken. Dus dat is deze. Je kunt hem omhoog draaien door middel van het draaimechanisme aan de onderkant. Dan hebben we de 030 Cherry Darling. Dat is een vrij donkere kleur als ik het zo zie. Wel heel mooi moet ik zeggen. Maar of het echt, ik denk dat ik het eerder op mijn lippen zou smeren als echt op mijn wangen. Even kijken. Even goed kijken welke ik heb gehad hoor. En dan hebben we nog de 010 Soft Peony. Dat is deze. Die is net weer wat lichter van kleur. Die ziet er ook wel heel erg leuk uit. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. En ze hebben eindelijk gehoor gegeven aan lipproducten. En daar ben ik echt onwijs blij mee. Ze zijn allereerst gekomen met de Show of Colors. En dit zijn velvet matte lippencils. Die kun je dus gewoon op je lippen aanbrengen met een matte finish. Die zien er zo uit. Dit is de kleur 030 Fairy Berry. Dat is dus dit. Je zou het natuurlijk ook gewoon als liplijnertje kunnen gebruiken. Maar je kunt je hele lippen ermee in kleuren. Ik heb het idee dat ze ook best wel creamy zullen zijn. Als ik het zo bekijk. Dan hebben we de 040 Cute Pink. Heel mooi kleurtje ook. Ik heb alles een soort potlood gehad uit een limited editie of trend editie van Essence. Dat zag er best wel goed uit. Dan hebben we de 020 Lovely Bear. Die ziet er zo uit. Ja, ik ben wel heel erg benieuwd hoor naar deze producten. En de 050 Red Addict. Ja, rood mag niet ontbreken bij mij natuurlijk. Ik hou van rood. Dus die ziet er zo uit. En dan hebben ze ook Plumping Lip Smoothies. Dit zijn high gloss producten. Dat zijn deze. Ik heb hier allereerst de 020 Honestly Nudes. En dit is eigenlijk gewoon een lipgloss. En hier zit menthol in. Dus die zou je lippen weer wat voller maken. Ik denk dat ik dit ook gelijk ga ruiken. Nee. Nou, niet echt. Hij ruikt gewoon echt heel erg lekker. Hij heeft gewoon zo'n applicatortje. Oeh, hij ruikt echt heel erg lekker. Ik dacht echt, ik ga menthols ruiken. Maar ik ruik het gewoon nog helemaal niet. Dat is die. Dan hebben we ook de 080 Berry Passion. Dat is deze kleur. 070 Pinky Glam. Uh, 040 Pinky Shine.
030 Vivid Coral. En 050 Sugar Glaze. Dus ja, heel erg benieuwd. Ik vind de kleurtjes heel erg mooi. Ik vind hier trouwens nog zo'n potlood voor de lippen. Dit is de 010 Classy Nude, die ik dus net liet zien. Die ziet er dus zo uit. Die lag even verscholen hierachter. Dus die hoorde nog bij die potloden. En de laatste producten voor de lippen die ik heb, dat zijn de Lip Color en Balm. Dit is dus zo'n lipkleur waar je zo'n balsem overheen moet aanbrengen. Dus je hebt hier zeg maar een balsem. Dus je brengt eerst de lipkleur aan en daarna de balsem. En dan heb je hier zeg maar, deze droogt dan een beetje mat op. En dan kun je die balsem eroverheen aanbrengen en dan blijft die gewoon heel erg lang zitten. De kleur die ik je net liet zien is overigens de kleur 060 Glamorous Red. Dan hebben we hier, deze vind ik ook wel heel erg mooi voor de kerst, 070 Charming Red. Want deze heeft een glittertje, zoals je kan zien. Dan hebben we de 080 Rebel Red. Het is veel rood, maar het zijn wel andere tinten rood. En we hebben nog de 040 Whisper Pink. Ziet er ook heel erg leuk uit. Ik ga hem even zo laten zien. Dus ja, daar ben ik heel erg blij mee. Ik ben ook heel blij dat ze eindelijk wat voor de lippen hebben gebracht. En dan kom ik nog weer zo'n lipgloss tegen. En dat is nog deze. Dat is de 010 Sparkling Pleasure. Ook wel heel erg mooi met een sparkling erin. Sorry dat het een beetje rommelig gaat, maar alles was een beetje verscholen. Ik dacht dat ik het meer op volgorde had gelegd. Dan waren dit alle nieuwe producten. Het zijn er best wel veel. Ze hebben ook wat kleuren nagellak uitgebracht erbij. Die heb ik nu niet meegenomen, want ja, ik heb al zoveel mooie kleuren nagellak ervan getest. En ja, vond ik niet heel erg interessant. Maar ik ben wel heel erg benieuwd naar deze nieuwe producten. Ik ben ook eigenlijk benieuwd of jij ze al hebt gespot. Wat mij dit keer ook opviel is dat ze vorig jaar echt de producten op zo'n losse... Ja, hoe moet ik dat goed uitleggen? Eigenlijk zo'n kartonnen standaard hadden staan. En nu hebben ze echt een schap gecreëerd met allemaal hun eigen producten. Dus super leuk. Ik ben heel erg verrast. Ik ben heel erg blij met de lipproducten. Want dat miste ik de vorige keer heel erg. Ik vind het ook heel leuk dat ze nu bijvoorbeeld met highlighters zijn gekomen. Die gewoon echt in poedervorm zijn. Ik ben ook eigenlijk wel benieuwd of jij al producten hebt gescoord van de nieuwe Kruidvatlijn. Of dat je misschien nog niet bekend ermee was dat ze nieuwe producten hadden uitgebracht. Ik heb in ieder geval heel veel zin om deze producten te gaan testen. Dus ja, ik vind het in ieder geval super leuk. Ik ben heel erg blij met deze producten. Dus ja, ik kan... Mijn eerste reactie op deze producten is Kruidvat is super goed bezig. Ik weet natuurlijk nog niet hoe ze gaan bevallen. Maar wat ik al eerder zei, mocht je daar nog een video van willen zien, laat het dan weten als ik er een look. Als je wilt dat ik er een look mee ga maken, mag je dat altijd laten weten. Kan ik dat altijd eventjes regelen. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om te zien. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Dat kan door op het rondje met mijn gezicht te drukken en op mijn kanaal zelf. Daarnaast staat ook een belletje en als je die aanklikt krijg je een mail zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Vond je deze video leuk, doe even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doei!